Welkom terug en in deze video unbox ik de tweede deel van de Zomer Gambat box. Zoals je ziet, ik heb een jurkje van de eerste box. Dat was één van de producten en die heb ik heel veel gedragen in Turkije tijdens mijn vakantie. Dat was heel heet, gemiddeld 36 graden. En dit jurkje is heel licht, hoef je eigenlijk niet te strijken. En ook ik heb heel veel keer dat gewassen en de kleuren blijven nog steeds hetzelfde. Dat vind ik heel leuk. Maar hey, we zijn hier voor de tweede deel en ga ik nu die unboxen. Ik zie waarschijnlijk hebben we een soort van hetzelfde als vorig jaar. Dus ik heb een jurkje gekregen, vorig jaar ook een jurkje, dan een rokje. Vorig jaar heb ik ook een rokje gekregen en deze denk ik dat het een short is met een soort van rokje. Gaan we kijken. En ja, ik heb gelijk. Hetzelfde als vorig jaar. Maar ik hoop dat ik pas in deze broek. Ik heb een maat M, maar vorig jaar lukte dat niet. En oké, gaan we dan kijken of dat lukt dit jaar. Dit jaar, zoals je ziet, het past wel en ook heel leuk en kleurrijk. Ik heb een beetje spijt van dat het niet iedereen is gekomen en dan zomer is voorbij. Het is wel koud in Amsterdam, ga ik dat alleen maar volgend zomer dragen. Of ja, wie weet, misschien ga ik naar een leuke vakantie in de winter. Maar ja, waarschijnlijk niet. Oké, dat was het over Gambat box unboxing. Hele leuke kleding van Gambat box deze zomer. Ik zie je later en voor nu fijne avond of fijne dag. Doei!